50 jaar geleden was trouwen nog de norm, stonden vrouwen vooral aan het aanrecht en kreeg men nog veel kinderen. Immigratie was nauwelijks een onderwerp van gesprek en hoe mensen over dingen dachten werd vooral bepaald door de kerk. Maar hoe anders is dat nu? Laten we beginnen bij de kinderen. Er worden er steeds minder geboren en dat was na de Tweede Wereldoorlog wel anders. Toen zijn al die babyboomers geboren. Maar vanaf de jaren 70 kelderde dat en dat kwam door de emancipatie van de vrouw. Ze stond niet langer alleen in de keuken en de babykamer, maar ze ging ook werken. Er kwam anticonceptie en steeds meer stellen die stelden welvaart en carrière boven een gezin met veel kinderen. Kijken we naar de afgelopen jaren, dan lijkt het erop dat de economische onzekerheid ook invloed heeft gehad op de kinderwens. Vooral jonge vrouwen en vrouwen met weinig scholing, die krijgen gemiddeld nu minder kinderen dan vroeger het geval was. Door die hoge geboortecijfers van de jaren 60 begonnen mensen zich zorgen te maken over de omvang van de bevolking van de toekomst. De prognoses van de bevolking van toen die voorspelden dat Nederland tegen het einde van de jaren 90 21 miljoen inwoners zou hebben. Zo hard ging het uiteindelijk niet. De teller staat nu op 18 miljoen. Maar het geeft wel aan dat zorgen over de groei van de bevolking niet alleen maar van deze tijd zijn. Wat wel echt veranderd is de oorzaak van die groei. Tot aan het begin van de jaren 60 was dat vooral geboorte. Er kwamen weinig mensen naar Nederland toe, terwijl er juist veel Nederlanders vertrokken naar landen als Australië en Canada. Dat veranderde drastisch in de jaren 60. Migranten gingen bijdragen aan de bevolkingsgroei met de komst van gastarbeiders uit Italië, Spanje, Marokko en Turkije. Later gaat asielmigratie een rol spelen. De oorlogen van de jaren 90 zorgen voor nieuwe immigratiegolven en vanaf 2006 komt er weer arbeidsmigratie op gang. Dit keer vooral vanuit Oost-Europa. Ook blijft oorlog een rol spelen. In 2016 zien we vooral Syriërs naar Nederland komen en recent de Oekraïners. De bevolking is de afgelopen 50 jaar niet alleen gegroeid, maar ook vergrijsd. Nu is ongeveer 1 op de 5 Nederlanders 65 jaar of ouder. Maar dat was 50 jaar geleden nog maar de helft. En dat komt door die eerder genoemde babyboom en we worden ook steeds ouder. Onder andere door betere hygiëne en betere medische zorg. De gemiddelde leeftijd nu is 81,4 en dat is 50 jaar geleden nog maar 73,8. Ook ging men anders tegen het huwelijk aankijken. Vroeger was de norm nog om vanuit het ouderlijk huis te gaan trouwen en daarna te gaan samenwonen. Maar vanaf de jaren 70 veranderde dat en daalde het aantal huwelijken snel. Tegenwoordig stappen mensen steeds minder vaak in het huwelijksbootje en als ze dat wel doen, doen ze dat op steeds latere leeftijd. Niet alleen trouwen was de norm in de jaren 50, ook ging je niet uit elkaar. Maar ook dat veranderde begin jaren 70. De wet werd aangepast en vrouwen die hadden steeds vaker werk, waardoor ze ook in staat waren om op eigen benen te staan. Er ontstaat een toename in het aantal scheidingen, maar vanaf 2014 zien we juist weer een daling. En dat komt vooral omdat er minder getrouwd wordt. In de afgelopen 50 jaar is er nog veel meer veranderd. Wil je daar meer over weten? Lees dat dan in onze publicatie Toen en Nu, hoe Nederland in 50 jaar veranderde.